Meneer Jensen zei dat het altijd was een heftige week bij de regio Utrecht. Want 2 dagen voor deze moord in de Meern is er in Utrecht Overvecht ook iemand vermoord. Ja, dat gebeurde woensdagavond 22 juni rond 21:50 aan de Kreta-dreef in Utrecht. En daar woonde een 45-jarige Rajko Sketic met zijn gezin. We hebben van getuigen gehoord dat even voor 10:00 kwam er een scooter met 2 jonge mannen erop kwam aanrijden. Hij stond daar rustig voor zijn woning. De jongens hadden bivakmutsen op en eigenlijk had hij vrij snel in de gaten. Dit is niet goed. Hij heeft nog geprobeerd te vluchten, maar uiteindelijk ontkwam hij niet aan de kogels van de schutter en overleed hij ter plekke. Even voor de duidelijkheid, hebben die 2 moorden met elkaar te maken? Nee, wat ons betreft staan ze los van elkaar. Maar we zijn natuurlijk wel naastig op zoek en heel snel naar getuigen van wat er allemaal gebeurd is. En met name mensen die mogelijk met hun mobiele telefoon iets gefilmd hebben. En in de zoektocht naar de 2 daders naar Utrecht Overvecht heeft u een heel belangrijk spoor inmiddels. Zeker, want we hebben de scooter gevonden. Want vlak na het schietincident, en dat is dus ongeveer 21:50 geweest, zijn de daders gevlucht vanaf de Kreta-dreef. Zijn ze rechtsaf de Humberdreef opgereden. En vervolgens zijn ze de Theemsdreef overgestoken. En zo het park in van de Watertoren. En vermoedelijk is de scooter hierna via de Ruigenhoekse dijk in Groenekan. En even later de Groenekanse weg ingereden in de richting van Beeldhoven. Nou, ongeveer 20 minuten later, dan hebben we het over 21:50, hebben getuigen gezien dat 2 jonge mannen bij de 3 grote flats van de Kometenlaan daar kwamen uit de borstjes, waren bezweet en hadden behoorlijk wat haast. Ja, ze zijn uiteindelijk in de richting komen lopen vanuit het fietspad van de Kometenlaan. En de volgende dag treffen we dus daar de scooter in de borstjes aan. Nou, dat is geweest bij bedrijvenpark Larenstein. Daar is de scooter achtergelaten op de kruising van de C. de Haasweg met de Groene Kansenweg. En wat ons betreft is het zeer waarschijnlijk dat deze scooter gebruikt is bij de liquidatie. Dat is natuurlijk ontzettend belangrijke informatie. Want de politie hoopt dat die scooter naar deze moordenaars gaat leiden. Uiteraard wordt die nu bij de forensische opsporing helemaal onderzocht op DNA, vingerafdrukken. Daarom kunnen we nu alleen op deze foto's laten zien. Het is een Piaggio Skipper, een 125cc. Eigenlijk een motorscooter. Met u ziet dat behoorlijk veel gebruikssporen. En dit is zoals hij er oorspronkelijk uitziet. Maar de scooter zoals die is gevonden heeft een grijze afwijkende kleur achter. Mogelijk is die scooter overgespoten. Foto's van die scooter staan op de site. En u wilt weten wie die scooter herkent. Ja, precies. Wie herkent de scooter? Inderdaad, de vraag of wie heeft gezien of weet meer hiervan. En wilt natuurlijk ook weten wie die scooter woensdagavond daar in Beeldhoven achter heeft gelaten in de bosjes. Maar in algemene zin wil ik met iedereen praten die rond die 22e op de Kreta dreef. Bijvoorbeeld deze scooter. Scooter heeft zien rijden met deze 2 jongens erop. En wellicht hebben die jongens enige tijd staan wachten voordat ze uiteindelijk toesloegen daar. Nou is er op beelden die zijn ook al zijn uitgezonden rond het huis van het slachtoffer te zien dat er een raam bij hem stuk is. Dan denk je dat raam is stuk geschoten tijdens de moord. Ja, maar dat is absoluut niet het geval. Hè, want in de nacht daarvoor, de nacht van dinsdag 21 op woensdag 22 rond 1:00 s'nachts is er een steen door de ruit gegooid bij hun huis. Nou, wij gaan natuurlijk wel kijken of het iets te maken heeft met de moord. En dat is ook de reden waarom ik vanavond wil vragen als iemand iets weet van het gooien van die steen of daar informatie over heeft. Ja, bel ons alsjeblieft. Dus, heeft u iets gezien, gefilmd, geef dat snel door. De tiplijn en ons tweede scherm, die zijn er dus voor. En uiteraard mag u ook anoniem of via het TNI iets doorgeven.